Hallo mensen, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA5, 11 uur warm morgen. Vandaag ga ik op pad met de fiets. En we pakken vandaag het gebied van de pier hier. Maar we gaan ook gewoon lekker rondom het strand eigenlijk. Gewoon dit hele gebied, daar gaan we vandaag eens fietsen. En wie weet komen daar ook nog meldingen. Ik durf het oprecht niet te zeggen. Ik zal trouwens even afstappen, want ik heb weer een GoPro. En dat is super vet. Die heb ik weer van Daan. En Daan kennen jullie ook wel van de ambulanceuniformen. De nieuwe ambulance uniformen die ik in mijn EUP had staan. Dus Daan, super bedankt daarvoor. Dus ja, die is in ieder geval weer terug. Nu hebben we eigenlijk wel weer wat mooie dingen bij voor het EUP. Maar ik weet namelijk ook dat er steeds meer mensen beginnen met modden. En dan worden er ook nieuwe koppels gemaakt en dat soort dingen. Dus binnenkort hebben we misschien weer wat we toen al hadden met de gave koppel. Gave kogelweer en een vesten, dat soort shit. Maar gewoon... niet, ja, gewoon dingen die wel gereleased worden, of in ieder geval wel die ik wel mag gebruiken. Dus dat is wel super tof. We gaan gewoon een rondje fietsen hier over de pier. Ik heb verder geen bijzonderheden om te melden. We gaan wat verdachte mensen aanspreken misschien, of controleren. Het kan allemaal. De bel doet het, dat is het belangrijkste. Fietslampje achter doet het in ieder geval wel. Voor doet het ook, alleen die zie je nu niet. Officieel moeten we deze beste meneer wel even vragen of hij een vergunning heeft om hier op te treden. Maar ja, dat gaan we niet doen. Want je mag geloof ik niet zomaar optreden op straat. De collega's zijn hier ook met de fiets. Ik weet alleen niet waar ze zijn. Maar vast ergens hier zo. Ja, en het wordt echt even afwachten of we een melding gaan krijgen hier op het strand. En zo niet, dan zorgen we er wel voor dat we meldingen krijgen op het strand. Of in ieder geval in de buurt hier. Zullen we gewoon eens eentje inspannen. Een mogelijk auto-ongeval op de pier. Nou, we gaan gewoon dikke prio 1 naartoe. Aan de kant, prio 1, politiefiets. Let op, daar kom ik. Wat jou gek, dikke stunts hier. Yo, remmen. Wat jou gek. Wim kan nou nog fietsen. Tringelingeling. Daar komt de brandweer aan. Nee hoor, de politie natuurlijk op de fiets. Daarachter is iets gebeurd. Zo te zien een motorongeval. Daar gebeurde ook iets bij mij thuis. Iets viel om. Ik weet alleen niet wat. Meneer had een knal in ieder geval. Ik weet niet of jullie het konden horen. Wajo, dikke stungy. Ik ben toch een topper met die fiets. Meneer, kunnen mij horen? Nee, dat is niet mooi. Hebben we omstanders? Nee, we hebben geen omstanders. Dan gaan wij een ambulance laten komen. Oh, C12 alleen graag een ambulance deze kant op voor een persoon die naast de motor ligt, niet bespreekbaar. Rijdt alsjeblieft prio 1. Daar komt wel een Vito. Daar komt de ambulance. Ja, dat heeft er zin in. Remmen, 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 remmen. Rustig, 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 rustig. Kijk goed. Oh, die collega ziet er raar uit. Die collega klopt. Maar de vrouwelijke collega klopt niet helemaal. Het is een beetje als kerstman. Kerstvrouw dan. Nou, ze gaan eens kijken. Oké. Mooie ambulance van het ministerie van Mots. Hallo, even. Goeiedag meneer. Hallo. Oké, wat ik ga doen. Ik ga even wat gegevens van hem vragen. Oké, nou goed, dan ga ik in ieder geval... Ik ga hem naar huis laten brengen, maar even met een taxi. Blijkbaar hoeft hij niet met de ambulance mee naar het ziekenhuis. Mocht hij wel met de ambulance meenemen en mee moeten, dan hadden ze hem wel meegenomen. Dus ik ga een taxi van vragen, zo vriendelijk ben ik wel. Zijn motor ga ik laten afslepen, want ja, die kan hier niet zomaar blijven staan. Dat hij hier niet mag rijden met zijn motor, laat hem maar even voor zich. Hij heeft blijkbaar al de consequenties daarvan ervaren. En dan gaan wij verder.
Takkenwagen heeft ruzie met de ambulance te zien. Bedel is geloof ik wel niet toegestaan. Ik weet niet wat erop staat. Wat? Serbian bad guys stole all my money, please help. Goedendag meneer, hallo. Nee, niet jij, hij voor mij. Goedendag, even mijn identiteitsbewijs. Even kijken of het al vaker aan het systeem is voorgekomen. Hij heeft een vergunning voor vuurwapens. Die mag hij concealed, ja wat is dat Nederlands? Hij mag ze geborgen bij zich dragen geloof ik. In Nederland is dat natuurlijk niet echt zo. Ja goed. Had ik bijzonderheden bij deze meneer? Even kijken. Heb ik verder niks bij hem? Nee, dan ga ik hem vragen het gebied te verlaten zonder hier verder te gaan bedelen. Ja, oké, fijne dag nog. Jij mag doorlopen. Het is druk. Maakt wel gezellig hier. Nou, daar ben ik aan. Het zijn natuurlijk wel leuke meldingen, maar ja, je kunt ze wel aannemen, maar dan zit je daar in achtervolging met je fiets. Daar heb je natuurlijk helemaal niks aan. In ons gebied is een achtervolging gaande. Ik twijfel of ik hem aannem of niet. Zo, we eens kijken hier. Ja, we eens kijken. Oh, die gaat hier. 2010, we hebben zicht op de verdachte. Staan blijven in de naam der wet, ik ben op de fiets. Nou ja, dat had echt zin. Ja, alleen wel weer het strandgebied op. In. Hij rijdt over het strand. Levensgevaarlijk. De Audi zit klem. Het is een armored vehicle. Oh, ook een paal. Dus we kunnen moeilijk schieten erop. Maar ja, we moeten wel. Ik ga wel een en erbij vragen. Een collega vraagt om een assistentie. Daar ging ik niet. Ja, daar ging ik niet. Ja, hij gaat helemaal erachter, maar ik... Weet je? Zo hou ik hem natuurlijk niet bij. Hij gaat alleen weer terug het strand op. Ik denk alleen dat hij hier blijft rijden. Eens kijken of we hem hier weer gaan treffen. Want dan rijdt hij gewoon rondjes. Zo te zien zijn we hem kwijt. En dat snap ik ook wel, want ja nogmaals, we waren op de fiets. Dus ik ga ook niet in een volle achtervolging. Alleen het moment dat hij op mij af was komen rijden had ik misschien wel geschoten. Mocht hij op mij inrijden dan vooral. Hou die het gebied even in de gaten. We gaan in ieder geval voornamelijk aan de collega's in de voertuigen overlaten. Dikke stunts, G. Yo, 360 no-scope alles. Wow, yo, gek. Kijk hem dan. Jonge Willy. Oh, ja. Gaat kijken hoe het dier. Nou ja, perfect.
En nog eens kijken wat voor melding al. Zo'n vuurwapen, ja de simmel. Als het nou hier is, nee de simmel daar, daar gaan we ook niet heen. Hoe maak je een wheelie met dit ding? Shift. Nee, dan wil je een wheelie maken met zijn fiets. Nou, ik weet niet. Nog eens kijken wat voor melden we hebben. We have officers requesting assistance. The BJ Smith Rec Center. Wat? Nou, weet je wat, neem hem gewoon aan, joh. 2 kilometer fietsen. We hoeven niet met spoed die kant op. Nou, dat scheelt alvast. Dat gaan we wel een beetje doen, want anders zijn we over een uur nog bezig. Ja, we kunnen misschien hier een beetje afsnijden, maar veel kunnen we niet afsnijden. Dus nou ja, ik ga het jullie besparen. En misschien mezelf stiekem ook. Dus ik zie jullie daar zo meteen. Tot zo. Hoi. Goeiedag. Hey. Hey. Goeiedag, vertel. Wat is hier te doen? Hey, ik ben agent Jans. Dit is een van onze community events. Ik moet wat papierwerk doen, kun je het overnemen van me? Ja, tuurlijk, wat kan ik doen? Oh, moet ik nou allemaal dingen gaan? Ja, oké. Okay. So long. Nou, goed. Ik ben ineens wijkagent ofzo. Ik moet wat plekjes gaan controleren, dan wel... Oh, hier is van alles te doen. Gewoon een evenement. We gaan gewoon eens kijken. Oh, hier is de politiehonden demo. Hallo. Hallo, waar kan ik mij helpen? Ah, ik moet. Oké, okay, ja, is goed. Oké, okay. Wat ik ga doen, ik ga daar staan en ik ben voor de kijkers hier zo, ben ik het slachtoffer of de verdachte en die hond die gaat me proberen te pakken. Dus wij moeten gewoon wegblijven van die hond. Ja, kom maar. Kom. Nee, waarom val ik nou? Nee, dit is oneerlijk, vriend. Au. Een beetje run. Woef. Kom op dan. Kom op dan. Ik krijg me nooit te pakken die gekje. Pak je baasje maar. Dit is echt leed van maken. Alsof ik hier in zo'n arena zit waar één iemand dood moet gaan. Dan wil ik of die hond. Ik krijg me echt niet. Stik erin hond. Ja ja. Ja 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 ja. Ja, hij snapt het niet meer. Nu sta ik achter je, hè? Heb je het opgegeven? Nou, ik weet... Oh, oud. Rip hem. Dan blijf ik gewoon liggen, hè? Ik... Oh, oh. Ja, stap jij nog eens op, mijn joh gek. Dan gaat die finaal fout. Ik blijf gewoon liggen. Oh, kijk. Kijk dan. Ja, ja, ik geef me over. Collega's, super gedaan. Ik ben 44 seconden van die hond verwijderd gebleven. Nou, mevrouw, het was gezellig. Ik ben klaar hier. Doei. Mensen, ik vond het heel leuk. Maar ik ga door naar de volgende activiteit. Met het fietsje. Ik ben ook mijn helm kwijt. Levensgevaarlijk dit. Wat was hier alweer te doen? Wat? Oh ja, ik moet even laten zien wat dit voertuig allemaal kan. Ik zie hier alweer. Nou mensen, kijk eens aan. Daar komt hij, hè. Kijk eens wat een geluid. Kijk eens aan. Wat moet ik allemaal doen?
moet je doen. Ik maak te veel geluid, ik maak helemaal geen geluid met dat voertuigje. Kijk eens aan, nou genoeg gezien, doei. Kijk zelf maar daarna, ondankbare mensen allemaal. Door naar de laatste activiteit. Oh, de Zulu gek, die staat hier ook gewoon, ja. Een politie open dag. Moet ik ermee vliegen ofzo? Hoi, vertel. What the hell? Oh, waar kan ik je mee helpen? Hoe zijn je... vliegskills? Ja, supergoed. Oké. Oké, ik moet blijkbaar gaan vliegen. Gaan we doen. Ah, jij bent... Ja, is goed, ja. We gaan ineens rennen met die Zulu hier vliegen. En we gaan wat mensen meenemen. Het gaat ook nog regenen. Levensgevaarlijk dit. Ja, oké. Zit er ook nog iemand achterin of komen die niet mee? Let's go. Twee was staren. Hoppakee, en ik mis hem ook nog finaal. Maar waar is 3? Dat is de vraag. Wauw, was dit hem al? Wat saai joh. Rustig landen, alles onder controle. Oh, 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 ja, mensen, niet schrikken, daar zijn we weer. Stappen zo nog uit. Nou, kijk eens aan. Ik stap er in ieder geval wel uit. Meneer, het was heel gezellig, ik zie je bij de volgende. We gaan onze fiets snel naar het bureau brengen. En dan ben ik goed geweest. Want het is zoals je ziet aan het regenen. En dat is niet zo fijn om met de fiets te gaan. Het is ook al laat. Het is avond. Einde dienst dus voor ons. Ik zou zeggen. Ik ga jullie bedanken voor het kijken. Staan mijn collega hier inmiddels alweer. Nee, maar dat boeit me niks. Ik zie jullie graag een paar dagen bij een nieuwe video. Wat ik het zijn, weet ik nog niet. Ik hoop dat jullie deze in ieder geval wel leuk vonden. Doe een blauwe duimpje omhoog. En tot de volgende. Doei.